Hey buurman, lekker aan de koffie? Ja, lekker is anders. Ik heb hier 2 tennisarmen waar je u tegen zegt. Oh, dat is vervelend. Vervelend? Je weet niet waar je het over hebt, man. Het is verschrikkelijk. Ik kan helemaal niks meer. Maar je kan er wel gewoon even lekker buiten een krantje lezen of zo? Ja, natuurlijk. Dat wel. Maar veel verder kom ik niet. Maar je kan er wel even lekker buiten een wandeling maken of zo? Ja, natuurlijk. Ik kan wel wandelen. Maar het zit in mijn armen. Weet je wel. Maar je kan er toch gewoon wel even lekker een dagje naar het strand of zo, als het weer het toelaat? Hé, loop jij nou eens even lekker door met die kutideeën van je?